Kijk, nu zien we een KLM 777 nog één richting uit taxiën. En binnenkort kunnen de vliegtuigen hier in twee richtingen taxiën. We staan hier op het nieuwe viaduct van de nieuwe rijbaan Quebec. Ja, voorheen was hier één rijbaan waarbij dus vliegtuigen één richting konden rijden. Ja, de vliegtuigen die konden overal op het hele rijbaanstelsel rondom Schiphol Centrum in twee richtingen rijden, onafhankelijk van elkaar. Op deze locatie kon dat nog niet en binnenkort kan dat wel. Dat heeft een positieve invloed op de veiligheid. Eigenlijk het eerste wat we hebben gedaan is de reclamemast die we daar zien staan. Die stond oorspronkelijk midden op de positie van dit viaduct. Onder de grond zit ongeveer net zoveel als boven de grond. Dus dat was eigenlijk onze eerste grote klus. Waar wij nu staan, daar stonden een aantal loodsen, logistieke gebouwen. Die hebben wij circulair gesloopt. Dat wil zeggen dat zoveel mogelijk onderdelen die vrijkwamen weer hergebruikt zijn. Onder andere de dakbedekking die is verwerkt en die is weer in het asfalt van Rotterdam, die Heek Airport, gebruikt. Op deze locatie bevindt zich heel veel. Twee spoortunnels, een bustunnel, ondergrondse kabels en leidingen, noem het maar op. En met al die zaken is rekening gehouden. Ja, en daarna zijn we langzaam maar zeker de grond uitgekomen, zijn we het gaan opbouwen. Met pijlers, met 440 lange voorgespannen liggers die daar weer tussen geplaatst zijn. De rijbaan en dus ook het viaduct gaat ook over de snelweg A4. Het is een hele drukke snelweg, veel nachtwerk, maar ook een aantal lange weekenden hebben we door kunnen werken zonder al te veel hinder voor het verkeer. Daarna is nog een deklaag gestort en is het asfalt wat we nu zien is daar nog weer op aangebracht. Dus kortom een behoorlijk dikke constructie die geschikt is voor die zware vliegtuigen die er overheen zullen gaan. Ja, nu is dus het eerste deel van het project is opgeleverd. Er zit nog een klein knikje in omdat er een gebouw in de weg staat. Maar in de volgende fase gaan we dat nog recht trekken. En dan is het dubbele rijbaanstelsel volledig. 34 hebben we praten op het toegestaan.